tranquil, avenochi, un día más, pueblo visa partido par, vai sigi, sirvi e comunidad. Van de verkiezingsuitslag? Nou, we zijn heel happy, want de partij is weer de grootste partij. Dus het volk heeft weer gezegd, wij hebben het vertrouwen in jullie. Wij hebben eigenlijk, ja, met 10 partijen hebben wij weer 8 zetels gehaald. En we vinden het fantastisch, maar jammer dat wij de coalitie geen 11 hebben gehaald. Want dat hebben wij gedaan gedurende 3 jaar. Dus nu gaan we kijken, want voor ons is heel belangrijk de constitutie. 10-10-10. Dus wij hebben een opdracht gegeven aan onze mensen om te gaan kijken of alle partijen aan tafel willen gaan zitten om de constitutie erheen te krijgen. De verkiezingen zijn voorbij, we zitten nu met het volk. Deze kans krijg je 1 keer in je leven. Dus. Ja, want de tegenstanders van de constitutie hebben natuurlijk veel zetels nu ook gehaald. Ja, inderdaad, ze hebben veel zetels gehaald, maar het gaat ons eigenlijk om de constitutie. Dus wij gaan ons best doen om te kijken of we dit kunnen halen. U heeft er vertrouwen in? Volste vertrouwen, want ik denk ook, de campagne is voorbij, iedereen moet dat nu vergeten, maar deze kans krijg je maar 1 keer.